Windows XP is nou 12 jaar oud. Het kost het producent Microsoft te volle tijd en mensen om vast aan een oud besturingssysteem nog updates en stiepen aan te bieden. Die energie stekken ze liever in het stiepje van haar nieuwste systemen, als Windows 7 en 8. Computerzaken krijgen een soort vragen over bijgelijks XP en internetbankieren. Zodra ze dus betalingen nog met internet, dan is er al een risico. En de banken die dekken dat risico nog net meer houden. Dat is heel duidelijk gecommuniceerd. We troffen een protte mensen nog naar de winkel krijgen met een aantal vragen hoe de ondersteuning en hoe dat nou moet, wat ze nou ons moeten doen. Bij Veenstra in de zaak is het wel twee keer zo druk als oors. Is het net gewoon een verkeersstunt van Microsoft? Nee, volgens u is het zeker geen verkoopstunt. Want wij worden dagelijks geconfronteerd met computers die net meer beveiligd binnen. En hoeveel virussen je op je computer zien komen. Nou, dat weet je soms niet. Zo vol is dat op dit moment.